En daarom luister. Keer niet af. Leen mij honden rennen. Mensen duiken een portiek in. Zelfs de gevels zetten zich schrap. Als bomen blozen konden. En zij, een kudde, brult zich de stad door een toekomst in. Zij in haar eentje een horde. En overal duiken dolken op. En spugen vlammen. En knallen zwepen. En in dat brullen een ander brullen. Niemand weet meer wie de ene en wie de ander. Welke adem om welke keel. Welk geslacht in welke opening. Welk genot bij welke foltering. Welke pijn bij welke liefkozing? Welke mond op welke mond? Welke tanden? Welke kussen? En dan wendt zelfs de nacht zich af. Gooit de luiken dicht en jij ligt in een onbekende donkere hoek. Het ruikt naar stront, je ogen afgedraaid. En al valt er niet veel te vergeten, het meeste is al uitgekotst. Koester dat vergeten dan. Er is nog tijd. Ontken. Negeer het niet. Loop de trap af. Schrijf de brieven. Kras de spiegels vol. Kerf je boodschap in de drempels. Want al ken je de woorden niet. Niet meer. Zoek haar. Al zul je haar niet vinden, zoek mij en ik sta hier achter je. Ik ben de angst niet die je opjaagt. Ik ben de hartslag die je volgt, die jou volgt. Vrees het aanraken niet. Het is als het hurken bij een vuur. Hel je kleren af. Gooi ze weg. Deel ze uit. Bevrijdingsdag. Zwaai ermee. De zon valt niet zomaar uit de hemel. Een andere evenmin. Begraaf ze. Je hebt ze niet meer nodig. De schaamte voor een misdrijf dat jou alleen als woord bekend is, is geen schaamte. En wat je voelt is de aarde, niet een graf. Zand, geen zonde. En de duizeling is alleen het opstijgen van de raven en de gieren die zich in het landschap hebben vergist. De waan dat jij zou moeten sterven, terwijl je nu pas ter wereld komt. Ik ben de vroedvrouw die je aan het water teruggeeft. Aan de zingende kelen.